Obeya is echt wel een laagdrempelig instrument om ervoor te zorgen dat je heel gefocust de implementatie van je digitaliseringsstrategie kan doen. De gemeente Rotterdam is momenteel bezig met het opzetten van een Obeya, waarbij we transparantie en samenwerking met elkaar willen gaan garanderen. Ik vond het een levendig gesprek van programmamanagers die eigenlijk samen met alle deelnemers zoekend waren naar de samenhang van de programma's. En dat was eigenlijk verrassend productief, ook in een virtuele omgeving. Dus ik vond het echt geweldig om mee te maken. En ook het gemak waarmee het gesprek gevoerd kon worden, dat vond ik echt veelbelovend. Informele karakter en de samenkomst op deze manier met collega's vind ik een hele leuke uitbreiding op hoe we samenwerken. Het is minder plat en er is meer ruimte voor interactie en toevallige ontmoetingen. Dus ook heel veel inzicht in de manier van werken. Gewoon andere manieren van werken en dat die net zo productief kunnen zijn als fysiek bij elkaar. En tot nu toe waren programma's of projecten, die konden nog wel eens los van elkaar uitgevoerd worden. Maar de Obeya die voegt daar iets aan toe, namelijk dat je in een vroeg stadium al kijkt naar de samenhang en de raakvlakken. We willen onder architectuur werken, we willen meer met portfolio doen, dus eigenlijk meer kunnen sturen op zijn we nou de goede dingen aan het doen. Alleen die hebben we tot nu toe nooit echt heel goed kunnen verbinden. En dat is precies wat in de Obeya wel plaatsvindt. Hè. Dus daar zie je van de samenhang die je altijd als architect zoekt, te vertalen naar hoe implementeer je dat dan in je projectenportfolio. Die twee zijn binnen de Obeya op een best wel laagdrempelige manier, want visueel, goed met elkaar verbonden. Wat er in hoofden van mensen zit, dat wordt via de Obeya gevisualiseerd. De kritieke afhankelijkheden in kaart hebben gebracht, waren een stuk of 11 of 12 afhankelijkheden die we niet op ons netvlies hadden, maar die dan door deze sessie wel weer zichtbaar geworden zijn. Een werkwijze die steeds bekender wordt. Dus het is een beetje synoniem nu van laten we een Obeya-sessie of zoiets doen om die samenhang te onderzoeken. En ik vind het een voorrecht dat we binnen de gemeente Rotterdam hier eigenlijk al een beetje mee aan de slag zijn en aan het experimenteren. Dus super spannend en leerzaam en zeker leuk om te doen en waardevol voor de toekomst. Samengevat, heel veel inzicht in programma's, relaties tussen programma's. En een hele leuke manier om met elkaar samen te werken. Key-sessies op zoek naar samenhang en dat goed in beeld brengen, dat vind ik echt wel, dat vond ik eigenlijk het meest productieve van wat ik ooit heb meegemaakt. Ik zie zeker een toekomst voor dit soort virtuele omgevingen. Voor veel meer doeleinden in te zetten dan we ooit in het begin hadden kunnen bedenken. En dus dat smaakt naar meer.